dozen. Alles zou moeten passen, in het hok en in de keuken en minder in de achterbak rond de hond en warme adem. Misplaatst staat naast een doos een paar, schouders eronder, een koffer vol schroefdraden komt boven de planken. Of de inzittende willen blijven, het dier kan zichzelf wel vermaken. Of de laadklep open kan, of er nog meer opbergschappen zijn, lichtknoppen zat. Als de muren staan om de fietsen tegen te houden, worden de laatste hoeken naar binnen getild. Zelfs het dier weet niet waar die nu precies zijn. Er zijn geen pleisters gevonden. De boter is hier zacht, de melk voller. Laat het mes zakken, leg het ei weer op tafel. Er is iets met het tafelkleed. De vader en zijn collega's gaan de deur uit met koffie. 7 verschillende deuren, dichtgetrokken in de straat. Vandaag gaat niemand naar school. De moeder gaat nog even weg, ze neemt de lucifers mee. Laat los je tenen van de trampoline. Los de wereld van boven lijkt ze kleiner. Los het stoeltje op de fiets voor de crash. Laat los de vingers die je telt. Los je maag, los je longen. Los in bed, zondagochtend je pyjama laten liggen. Er is iets met het tafelkleed. Erop is het te volkoren. Eronder appelsap en haring. En dat tafelkleed, dat is een parachute. Een touw. Het kan van tafel getrokken worden, maar eraan vast zit de kamer. Eraan vast zit de oma, vast het zusje, de lakens van het bed, de hond, de kleren, het ei komt neer op tafel. Er ligt daarachter iets. Iets wat ik nog net kan zien door de openstaande deur van de keuken. Het is omringd door verte. Het is in handdoeken gewrongen, in een plas, een natte vuilniszak ernaast. En er verdwijnt elke avond 1 heel doekje in de droger. Het eten gaat naar een onoverdekt terras, waar geen hand voor ogen is, maar achterhoofden voor handen zijn. Er zijn te weinig asbakken en nog minder ruimte. Dit zijn de dagen waarop alles uit mijn handen lijkt te vallen. Ook hier ligt een plas en kapotte koffiekopjes. Wat achter de keuken ligt, ik weet niet wat het is, hoe het smaakt, hoe het ruikt of het stuitert. Maar het heeft iets te maken met doodgaan. Dat je niet meer uitademt, maar dat de aarde je longen naar zich toe trekt. Je kunt mij op mijn voeten vinden. Dank.